Het zijn 3 jongens uit Sumerum die 10 februari belutsen winnen bij een vechtpartij en vernielings in een discobus, is een ISL-ieske. Die vechtpartij wie in de discobus van Belsum naar Haas. Connection is na het incident ophouden met disco vervier naar Belsum. Bij de Werpster Hoek aan de zuidkant van Ljout is een begin maken met het opspuitje van zand voor het zuidelijk pad van de Heek om Ljout. Deze nieuwe dik moet de stad beter ontsluiten. Het zand wordt onleveren via grote piepen en net met vrachtauto's. Dat scheelt weer oerlast voor het verkeer. Er zal geïnvesteerd worden in de fabriek van Douwe Egberts op een Jouwer. De koffie- en theeproducent is om kwart weer een zelfstandig bedrijf en heet nu officieel DE Master Blender 53. Het bedrijf zocht het juiste fabriek als een heel belangrijk onderdeel. De Jegi kwart nog naar de beurs. De allerlaatste dag van het Fries Museum onder het turfmerk in Ljout had juist er honderden meesing lutsen. Het was nog 1 keer druk in de oude gebouwen voordat de dwarren definitief op slot gingen. Vanwege de verhuizing naar het Saarloon is het museum een jaar lang dicht. Jong bleef het nog lang zoel en vannacht helder waren en een temperatuur van zo'n 14 graden. Morgen op een warme dag, maar ook een soort bewolking en koers op een buiken. Het wordt dan zo'n 23 graden.